Honderden aanwezigen in het dwarshuis De Schans in Muntjeschiel. De feestje kwam om het peteren om te gaan met buurtbewoners en uitlisten Jan over de mogelijke plannen met de Kalmerwaard. Van direct belutsenen wie het schrikken, maar ook verhelderend. Defensie heeft nou wel veel duidelijker uitgelegd wat er in de zones mag en waar die zones liggen. Die kaartjes waren helderder en was een duidelijke uitleg, maar daar wordt het niet positiever voor ons van. Ja. Wat betekent het van jouzelf? Voor mezelf kan het betekenen dat we daar niet meer mogen wonen. Dat wisten we eigenlijk al wel een beetje, maar dat we er ook niet meer mogen werken. En daar zijn we toch wel erg van geschrokken. Dat wonen, dat gaan we niet aan wennen, dat we dat niet mogen, maar het werken, dat geeft toch wel grote hoofdbreken. Dus ja, absoluut. Nou, waar ik wel van geschrokken was, bij ons was altijd het beeld dat het of een opslag of een springstoffentrein zou zijn. En ik ben vanavond dus te horen gekregen dat ook zowel een springstoffentrein en een opslag een optie is. Die helderheid, zorgt het nou voor opluchting of zorgt dat nu voor nog meer spanning richting maart, zeg maar, wanneer vermoedelijk dat nieuwe plan er is? Toch wel voor meer spanning. Zeker omdat er meerdere gebieden, dat er 2 gebieden zijn, maakt het toch dat het wel heel erg spannend wordt. Er kwamen een soort vragen uit de zeel, ook om de burgemeester. Want ook Noord-Friesland staat net voor ten dadelijks te springen om deze invulling van het gebied. We zijn er nog net en we hopen natuurlijk dat het net terug is. Want dat hoop je eigenlijk vanuit de gemeente, Sjoen? Ja, zeker. Ik bedoel, als het mat, dan mat het. Maar het is net uw keus. Hè? Het is de verantwoordelijkheid van Defensie en het kabinet. Maar wij zitten hier net te zitten van, breng het alsjeblieft hierheen. Een soort vragen liggen vooral over de combinatie opslag van munitie en een nij terrein om te oefenen met zware explosieven. Is dat überhaupt mogelijk? Fysiek zou het kunnen, ja. West en een explosieve springterrein wel. Oost en een explosieve springterrein, dat zit op dezelfde locatie. De vraag is wel of het ook in effecten voor de leefomgeving, dus voor de mensen, daadwerkelijk thuis, in geluid. En dat moet Antea nog voor ons helemaal goed berekenen. Maakt de milieucategorie dat er al een zware milieucategorie ligt op het Muidenchemieterrein, maakt dat de beslissing makkelijker of laat je dat eerst buiten beschouwing? Eigenlijk laat je het een beetje buiten beschouwing. Dus eigenlijk kijken we nog niet naar wat de bestemming is. Voor het finaal realiseren maakt het wel makkelijker. Dus het zit in je achterhoofd. Maar als je nu naar het plan zal het nergens echt heel nadrukkelijk opgeschreven staan. De bestemming staat al goed. Maar dan doe je geen recht eigenlijk aan ook de impact die het heeft op de bewoners die hier ook wonen.